en ek het hom nou, hoekom het gebeur het met my? Ek kan maar, Ja. hier kry ek die geleentheid om kaart te gaan. En wie sê, wie gee my die geleentheid? God gee my die geleentheid. O ja. Ja, so ons is nou vandag hier saam met Josie. Op die Visserman getuienis. Baie lekker om hier saam met Josie te wees. Ek het baie jare geloop hier by Josie. En saam met Marcel, saam met Muis en Josie. So ons hom ken. Boesemvriend van my. Muis bly nou nie vandag mense, hy is nog groot man. Hy is nog groot man om Josie. Maar ek voel nou al 'n geruime tyd op my hart. Ek wil kom gesels saam met Josie. En Josie is ook al klaar gemaak op die see. Maar ons wil nie nog verder tyd in beslag neem met Josie. Ja, nee, is En Josie gaat sommer nou vir ons begin vertel waar vanaf ek kom. Ek weet die so 'n bietjie Cape Town nie en ook hier in die familie en maar Josie kan maar self vir ons vertel eers net waar vanaf. Josie kom waar Josie gebore en so. Ik is geboren in hier in Paternoster. In Paternoster. Paternoster, ja. Ik ben daar goed aan de mee. Ik heb nog een Victor. Bij mensen met Victor Dekker. Victor Dekker. Victor Dekker, ja. Wat is een paar. Ja, goed daar toen mee bezig. Computer nog ben ik nog steeds daar. Was ik. Toen, 10 jaar daar, toen kwam ik. Was nog ineens plegen. Toen daarna van de school dan gehad. Zie school gehad. In Steenberg Skoolskool. Ja, toen nou. Klaar was. Ja, ik denk, je moest, je gaat niet van de peet toe, dan moet je daar niet weer. Hij was hier dan van hoerschool toe op. Ja. Hij een paar jaar rijdt geweest. Maar toen weer. Toen besloot ik, eerst die koos wel brengen nog weer. Die kom je onder. Waarom wij kwam jaren toen. Kozenfabriek nog een weekje Ja, weer. het is kribang maar door zijn hebben dan moeten doen ook kom. Kom je aan van fabriek gewerkt. Toen begin ik niet met dat ding. Lekker in fabriek. Toen kreeg ik een paar meter ja, trots zijn hiermee. Kom. Een trollsite toegekregen om zo zien. Tennessee schieten dan. Wat is hij schieten naam? Tennessee. Tennessee. Tennessee, ja, Tennessee. Daar had ik gewerkt, lang gewerkt. Toen bij andere schip. Oregon, daar misschien naar Oregon. Maar daar. En toen een paar los en ik ben bij hier gegaan. Ja. Toen nog hier getoren. West Point getoren. Daar vandaan. Southern Seas toe gaan. Southern Seas. Ik kan Southern Seas zo nou. Ja, Southern Seas die laatste waren. Ja. Toen nog 13 en 28. Maar Frankfurt daar je nog. Ze hebben een paar. Las Palmas toe gaan. Ja. Zo is het nog al ver. Zo is het nog al ver. Ja, ja. Alles wat noem nou maar. Ja. Om nou daarin te komen, so, Ja. excuse toch om Josie. Ons het nog gepraat van waarom Josie geboren was, Ja. Paternoster en zo. Maar wat zal hem Josie sê, hoe was het kleintyd geweest? Het om Josie ooit gedink, Josie sal nou hier in hierdie pragtige huis sit met hierdie mooi kaste. En kleintyd wat Zo data eigenlijk misschien zo. Ik misschien. Ja. Dus inmiddels met heel in elkaar, maar je weet niet, dan werk je daar. Is hoe dat past dat plek waar je bent. ja. Dus ons wat muziekschool gaan doen, maar zeggen. Dat is paar business gewerkt. 3 maanden op de zee, ben je op de zee. Je leidt bij je schip af. Dus op een lijn kom je 3 maanden klaar, dan kom je. Hij is toen ziek als op je ding. Hij mag weer voor 3 maanden weg. Dus Las Palmas is een ander land nu. Ja, in Spanje moest. In Spanje. Spanje. Ja, die hoofdstad is Madrid, daar dat is snap. In Madrid. Want die hoofdstad is. Nee, zoals ik was nog eens in Gauteng. Ja, daar hadden we van daar dat we met de Saudi-Seas gekomen. Toen dat derde klaar met de Saudi-Seas. 2013. 2013. Toen Josie nog gewerkt, altijd tot bij Southern Seas. Ja, En dat is in 2013. ja, toen klaar gestopt. Ja. Dat was voor de Sieber. Nou, Josie, ja maar nou, een Paternoster, hè.
Daar was ek nou vrienden van Josie wat hulle daar gemaakt het. En julle toe so saamgewerk gegaan? Of? Ja. Die hele familie het maar lustig was nie. Hulle is op sit daar. As jy dit de Victor en my later kunnen maar doortrekken. Op de avondstemming, dat was al 2 jaar oud. Oh, 102 jaar. Is een Josie zo? Als bij Victor, zijn vrouw was familie van mij, was wat niet geweest. Wow. Bij mij moest haar schoppen daar. Yes. Maar bij mij lief met Victor, ja. Lekker bij die kopen bleef dat van die meisjes wel heel aardig was en doen. Hij bleef daar zo. En die mensen beladen dat zei, kom beestje, kom bleef. Ja. En toen wilden we die mensen weer uit, dan gaan we meer meer naar brengen. Yes. Zo moet je die kopen brengen. En die kopen. Ja, dat met brood moeten we zo kopen. Dat is nog waar ik wil komen in Josie. Zij was eigenlijk, die kapenboerderij. Ze is die kapenboerderij, maar het was, een paar was ook een schimmel, een paar was, een paar daar was in loops. Ja, in loops. Ja. En hij maakte ook zo, trein dan die en daar zo. Dat was een schimmel. Ja. En toen, en dan ook later in Kongo bleef. Dus daar hadden we gelijk moeten daar. Dat is nou Steenbeerschoof. Steenbeerschoof, ja. Die zien we daar in 2 jaar terug. Nee, die in 71. Dat zien we daar in 2 jaar terug. En toen, en dan gaat het later en doen. En dan tiende er nog, stiel was spannend zo weg. Toen hier bleef die 2 wat niet moe. En ik daar trok om. Ik op zoek naar mijn hazen binnen met deze. Wie is die nou Dus Josie? brood. Ja. Ja, ik was staan maar hij is heel apart gebleven. Die is een blaar met voor de 10 jaar deze is. Hij is gebleven. En dan trok op mijn baard, die ben niet. En die mensen zeggen, die ben aan het trekken bij toen kwam die cel is. Dus op de aangeboden. Ja. Oh, die insteeds. Die iets is, ja. Ja. Dus ik ben wat dan lang niet zien. Dat is nou van die jaar 1971 se kant af. Maar dan doen we. Wat jullie nou daar gebleven in toe. Ja, dat is een tegen daar is hij daar. Ik zeg het maar, weet je, dan sparen we de haar nog terugkomt. Toen kwam kreeg die bezig met daar bleef hier. Ja. En die specifiek is. Oké, nou. Ik weet, hier was, wie was nog weer langzaam verbleef? Trouwens, om zijn naam. Wat die langzaam Lang verbleef? gebleven. Nee? Die maar wel lang gebleven bij. Die, als die aan Molly hulle wat Eigenlijk. Dat is maar nasi met nasi. Nasi zijn een paar. Ik weet niet. maar ik weet aan Molly hulle in die pad opgebleven. Ja, dat meer ik kan. Ja. Papa ja. Toe die hier so kom ook wel 'n paar jare aan. Die is wel eerste geboren is. Dat is die bronblok. Dat is die bordblok. Ja, maar die bissen is een beetje niet gebleven. Zijn paar. Zijn paar, maar die is- Oh, oké. Ja, dat is niet gebleven. Ja. Dat was een tijd daar. Dus dat moet je aan de plek. Ik blijf een paar lang zo. Ik ben lekker in. Ja, voor die kliniek, ja, voor die banken, ja, voor alles. Zoals je zei, hij blijft lekker hier. Ja. Hij is recht voor de kliniek. Ja. Hij is recht hier voor die municipaliteit, voor die zaal. Ja, alles. Alles. Zo ik moet alles net gaan bezig. Ja. Maar Sorry. als we Josie nou net voor ons nou, voor ik nog van Josie gaan verduidelijken, en ik heb ook voorheen van Josie gezegd, waar die vissen man getuigenis gaan. Ja. Wil ik baie graag hê, Josie net so klein ietsie vertel van hoe Josie van Patricia ontmoet het. Dat is nou Josie se vrou. Oh ja. Maar dan wil ik nog vertellen met de mysterie van die silo, wat ik vergeet het. Met het oor met die zwaarste en die silo aan. Oh, nee, ons kom nog daar. Oh, is het nog? Nee, ons kom nog. Nee, ik heb het met Sam School gehad, die koe. Oh. Ja, dat is ze maar zeggen van scherp, die zoen. Klamerlindig. Toen was samen nog goed met elkaar. Zoek als kind elkaar heel goed. Ja. Ja, dat was het wel 42 jaar. 42 jaar samen. Ja, Meer getrouwd. getrouwd. Ja. Joe. Hier is ik en Sergio en Meis.
ons moet nog kyk hoe lyk dinge in Josie. Ja, nee, sorry, ik moet bij je rust. Ik liever anders dan die jaren ben. Die oorzoekjes, en dat zijn bezig de zware los, die zware kinderen. Ja, Alles was volop is, bestaan. Maar die geldprobleem was, wij waren niet, dit is wat daar. ja, Maar niet was geen zwaar, maar daar niet was. Ik moet gaan afleiden. En onze in dat zware klant. ja, Dit zware gat. Als het er voelt. Maar je kan weer handjes zingen, dat komt met me wandelen. Dat is best zo hoep zingen. Hanse zeker. Ja. Hij het zo hoep zeker. Daar ging ik daar zo, kan ik de handjes lekker naar boven daar komen. Ja, oké. Nee, nou dit is waar ons nou kom en dankie vir die tyd dat ek hier kon nou net inkom en saam met Josie kon gesels, maar jare helaas gewies het al die bootjie gemaak en bietjie gekom saam met mense. Hy het was maar ook nog stout gewees. Is nog jong, ja. En nog jonk en wie het gedink ons gaan op 'n dag na Josie nou 72 jaar oud is. Ja. Klaar gemaak met die see en alles. Ons het Josie het hom vooruit gehardloop en gesê Josie het begin uit Paternoster uitgekom. Die onderkom weer. Josie het Las Palmas toe gegaan. Daar gewerk en Josie het geloop daar. Madrid. Met die voete in Madrid geloop. Ek was nog eens in Gauteng of ek was nog eens in baie van die plekke in die Noord-Kaap. Maar Josie het dit nou self geloop. Die visserman getuienis gaan oor ons, ek myself en ek glo baie mense daar buitekant wil die stories hoor en hulle wil nie hê die stories moet verlore gaan. So Josie het nou gepraat van 'n moeilike tyd wat Josie het hier gemaak het daar op die see. Nou dit is what I am all about. Om te luister na die groot mense se stories. Ja, nee, zoals ik zei, toen dat is ook wel hoor die kozen tyd, hè. In die kouse tyd. Ja, het was een toren. Maar als wij daar natuurlijk toren, als wij daar gaan sloepen, de zoekschip niet te gaan. Wat weet je, van is doen we maar jullie wel weet je. Ja, ek verstaan die mense, het jy maar Ze hier. ben je bij de keil. Ja, Waarom doen jullie wel? Als je die klaas van de toren zie je ik zit door de sloepbakje, ik heb aan de soort met die. Maar de boer was uit de toon. Is gewoon helemaal slapper geweest. Want ze ook niet doen. Hoe lees mijn haas die ben ik zo weer eten. Maar een snoep daar zo. Maar ik zie nou, hoe komt het troosje in? Die ijsje door pas in de wijn toe. Hoor, lees ook niet alleen maar doen. ja. Maar later, dan zei hij, ik kijk weer op met die schip. Ik kom maar nog heel ons af. En die spoed aan. Alleen de gier in. En die opvast gaan die aan die stamp. Die momentum gaan. Ja, ik zei met die manier, je moet zwang. Die bang is, maar hij schiet er opstaan. Nee, zei ik niet. Ik doe met die body. Dis hier onder. Hier ben ik op het mis. Ja. Maar die boot die zo, dat je niet bij ons anders, wat leuk was. Toen gooi ik weer die water. Ik heb nu gedacht dat ik dronken wat die man. Ik was, hij schiet niet doorgestaan. Ja. En ik had ordenen. Ik ben klaar. Hij is het bleef zitten, die man, die zwaar man. Ik heb het water gespoord, onder die water komen, opgekomen. Toen doe ik misschien zo lang mee. Ja. En die stak bij bakkie. Ik was ooit schieten, pijkie, broek, alles, tommels. Ja. Wat er in water opgekomen. Die man, zwaar man is, geen die riem. En hij stiek je scheet mee. Die riem brengt binnen bij zijn hand. En die dom ik bakkie op. Kijk, dan aan het teken zo. Patas, de zwemmer, hij schiet hem aan de oors opklimmen, maar die stuk opgooien. Ja. Toen hij maar met aan, hij is waar hij maar mee zoeken. Laat eens mijn haar doppen eet. Die man dat kind niet op is komen, die man komt een kind met aan weer op. Ja, goed, dat toen is klaar nog. Denk je nog, rustig als we gaan we die laten die stoeien met die man doen. Onder waar ik kom met mijn aan de kind weer op. Ik zeg dat jullie zeggen, je moet denken, je kan doen het doen. Ja.
Ja, maar ik kan niet zwemmen. Ik zeg, ja, maar dan kan je niet zwemmen. Ik heb dat daar doen. Waarom Josie kan zwemmen? Ik kan zwemmen, ja. Ik kan zwemmen. Please naar zwemmen. School gaan naar zwemmen. In die coachesstraat met zwemmen. Ja. Maar zoals ik dus zeer diep liedje, en we moeten nog meer een leesstudie. Ja. Prima, dat is mijn wedstrijd. En hij denkt, toen kom je op met een kipje naar. Ik heb me daar op behoorlijk keer na die blonde school toen laat me op een beschieten. Toen, dat was wel lang met die met iets van. Ja, dat was echt een goede ding doen over die water bescholen, maar Ja. maar dan doen zelfs als we door de bakkie, dan gaan we elkaar biekeren. Ja. Daar willen. waren we problemen. Toen gooi ik me iets. Ik ben hem staan. Maar waar vanaf komt hij, bakkie? Die boer, dat is Ja, die boer. Hij komt daar weer een commissie. En daar zijn 2 boeren, zeg maar 2 boeren. Ja. En dan zit een kop, maar dat zit gegaan. Dat ging niet voeren, dat zit dus gezin. Ja. Hij ben in zijn voelen staan bij ons. Ja, nou. En dat ik iets had, het gelopen dan ben ik rehabiliteren. Ja. En dan gaat misschien nog aan je toe. Dan hebben ze het bij je doen. En natuurlijk is het ook wel, ik heb me die 30 afgegaan. En daar was ook, die bloesem is. In keer manier, Maar die trol niet. maar die troll net. En die blazen was die hoed en schieren we nog los. Kom de schip met wel, ja, de schephaar in PTC. Zoals we wel was, met een baas is het. Willem Barend. Ja, is het wel. Ik doe het wel schip. Want wij hebben daar maar een vismiddel. Oh, is een vismiddel. Dat is de eerste keer wat ik af en toe. Ja, dat is triest. Hij hebben een paar minuten met ook een schip. Oké. Want 3 maanden als ik voor dan kom bij afleggen. Zoeken we onze skazen. Ja, dat is het ook. Ja. Ook zo en ik zit hier zo, die vriend met president. Ja. Was we zeggen, hij doet er niet met een bakkie bij hem, maar dat zijn goed zwart bolen. Dus dat is al op. Eerst met die schietse sterke, is het ook. Daar schiet maar de los. Dan gooi je maar in die bakkie los en dan maar in die bakkie ook. Dan gooi je maar met de zuid, gooi je toen los en dan gaat het niet meer. Die man die voor mij ooit was, de staat alles gewoon dit aan. Hij komt nu zeven met dit en echt gaan we met dit aan. Mooi. Nou kan ik dat maken, ja, dan moet ik eerst dit niet gooien. Je bent net op dit in die punten komen. Ik moet afgegaan. Diep, die water aan. Ook net zo ons kleur. Kijk, mijn kop is iets stiek toen. Kijk, zo'n banu op zo. Maar hij had het zien, dan mag ik nog zien. Oh. Als je op zin waren, waren jullie waren. Ik zie er nog. Ja, misschien oorlogs. Oh ja, hij is een speler. Ja. Hoop is een speler ding. Dus ik ga één keer bij zo'n beetje bakkie, dan kom ik in die bakkie, dan ben ik bakkie. Nou, en dan omkom. Dus zullen we dan klaar in de bakkie. Bakkie bij de toer gegooid. Die bakkie man. Ja, dan weer op bakkie. Je zult hier bestaan. Ja. Die trollen niet laten praten. Ja, een beer is een praat bij die bakkie man. Ja, en bakkie bij de toer gegooid. Dan kom je in bak, maar we spraken dat 2018. En dat was maar een dag. Als het een dag was, dan zoek op ook. Was maar naar ingooien. Met die problemen daar. Ja. Die waren. Schiet voor ons. Ja. Ingooi. Dit ingooien. Wat vis is dit nou? Dat is dat ding. Ja, die sardines schaars nou. Dat is schaar, dat is niet waar. Maar die mensen die op een kilometer. Toch 4 wedstrijden net af. En ik doe niet voor ze. Oh, zo. Als hij te veel is dan. Ja, nog een gieter aan de boelie. Streep af, dacht ik. Vis was klaar, doe je dit. Ja. Nou, met vis, genoeg vis is er bezig. Als hij elke dag, zoals hier los, maar elke dag oorlog is. Je gaat maar zien, je gaat maar strekken. Ja. Zoals je zei, vis is zo'n mens. Hij doet Als me je goed. oorlog moet wezen. Je gaat maar zien elke dag hier blijven. Je gaat maar weg. Je giet pad, Ja, je je giet pad. giet pad. Zullen we niet, ik zit daar met mij. Ja, jaren. Die meeste vis gevangen, moest op die kiel. Noederen. Je die plek een keer waar die bij kiel is we daar noederen. Waar is Loeder is nou? Noederen, je ziet mis. Zet wees. Die noederen aan kreeg. Dat was alles bij. Ik weet het niet. Ja. Zo'n chemisch erop. Die baten was zo is. Kleintjes. Ja, dat weet je allemaal. Wat doet voor mij? Die waarschuwen daarnaast niks. Maar dan was het verzoek.
Ja. Dat is niet schop nie. So die bron is 'n bietjie uitgeput. Uit op het, ja. Ben je zelf met de put. Ja. Ben je zelf. Ja. Nou, Die zijn hele goede mensen bij een keer strijden. Schiet voor dat we niet aan de Erdeman komen. vir bullying. Ja. Nou maar nou, hoekom wil hulle nie gaan, wil hulle nou net kom aflei? En we hebben eerst een brief met de afleiding naar weer gaan. Dat Wow. is goed. Ga maar zeggen, de vriend gegeven. Ja, en nou, as jy, dis hoe om Josie sê, die vis is so 'n mens. As jy sien, is oorlog. En is zeker keer dat geen pet aan. As jy seer kry, dan gee jy pad. En nou gee jy ons die bullying. Ja. En as jy ons die bullying gee nie, Dan ga ik pas. dan weer die vis. En daai manne gaan dan terug fabriek toe. Ja, ik pas met die aan dam. Dat is een tonnen voor de afstuur. Ja. Maar met tonnen, ja, tonnen met de afstuur en zo. Maar nou, kan Josie vir my verduidelik hoe gaan jy te werk met die bullying proses? Wat gebeur dan? Hoe kom die bote by mekaar? Oh ja, ja, ik kom langs elkaar, hè. Goed toe op elkaar. Dus die twee paarden waar die nieuwe stijlen over doen. Dan kom langs elkaar niet, deze kant die. Zo, week. Ja. Dat pad als onze pip, hè. Onze pip is maar zo. En die water, die dit. Kan nie net. Maar hulle pipboek. Ja, ik denken zo bij onze pip en hij bent. Wow. Dat is de pomp en de pomp, pomp is dier. Ons pomp, waar is het schieten? Hij pip allemaal niet goed is. Wow. Ons pomp is in die water, pomp is maar een dier. En hulle pip en binnen. Oh, binne hulle hou. So daai pyp wat van hulle wat julle nou connect het aan julle pyp. Outomaties is julle pyp nie meer in die hou nie. Die ons pip was een afmaak, ons stuk Hulle het hom nou afmaak. af. Ja, afmaak uit de weer zo de klep. Klep dan met dat klep is. Oh, klem. Ja, zijn pip zo uit zo'n klep. En hulle pip was klein. Ja. Ons stuk wat we doen, die is en wordt afgehaald. En zo beter dat kon hulle pip nog was. Ja, dis eintlik die hele keer wat ek het nou al gehoor ons praat van die bullying Ja. en dit. Maar as einde van Bloed dag te zien. mooi om te sien. Zeg je, dat is net, hij schiet zo, die pas zo voor. Nee, die ja klaar voor op hem. Dan komt hij nog nijbuit voor. Ja. Dan ga je nog de was schiet voor op hem. Zo bij pas. So dan maak hulle hy toue los van hy ou en dan gaan hy skiet weg. Dan kom jy hier aan nou. Dan let op dit, ja. Ja. Is klaar, dit was dan dit voor die water, dat doet hij bij hem. Nou is dit so 'n lang proses om dit te doen. Miskien nou julle sien nou daar lê hy ons en hy ons sien nou weet maar hier van my manne nou goed vis of hulle praat ons op die radio. Ja. Nou is dit so 'n lang proses dat die ouens eerder besluit om die vis te laat gaan en fabriek toe te gaan om te wil terugkom of waar ewe ons nou aflei. Is dit so 'n lang proses wat en dan kom ons maar die ouens bullying gee. Ja, dan kom ik met zo'n bezoek. Die bierak slecht en die ben verlies. Nog langer. Oh. Wat geeft ze? Ben je dan maar wat? So die weer is ook 'n Ja, hier is ook een op die ben verlies. Mijn eerste aan de fabriek is dat ik er terugkom. Dat is ook een dingen wat maar daar moet je paard gaan, die is wat die mensen daar in zien. ja. Kijk, als ik bij nou niet, als ik niet bij pas met Kiri, dan zijn jullie maar niet meer boeien. Als je nou lees schieten, dat die nog komt. Oh ja, Ja, zie je dat? Tot nu zie je ook voor. Als je zal je niet meer daar ben ik gezien. Maar als je nu met de schieten lopen, appelvoorles, dan heb je niet waar in kijken. Ja. Nou, as ons sê ding wat is 'n baie selfsugtige sê ding. Wat sê as jy nie my ma se kind is nie. Dan jy maar kyk waar jy kos kry. Ja. So, is dit dieselfde op die in die vissersman se lewe dat as jy nie vir die fabriek werk of as jy ons van dieselfde skip, van dieselfde maatskappy is, Crazy. dan kry jy nie bullying. Is dit so iets? Die is die additie. Kijk je, als je zit bij die werkt nog zit bij een paar jaren. En daar komt een schip van, misschien van de, zeg maar, anders bij de, Ja. maar nou bezig met de oceanen. Zeg maar, dan zit er aan je. En dan schiet met zombie bij, en dan schiet van oceanen.
Nou, anders zo'n boel, dan moet je maar door die kamer nog weggeschiet, moet je met de eerste hoekje. Ja, ja. Dus dat moet je nog eens. Nou, eerst jong maatskappy. Ja. Vorige keer gee hy skep. Dus dan kan je de oorlogs van Rijnbad. Kamers, Ja. kamers. En dan gaat je dan maar door jou. Het kwaad is dat je nu wel die kamer schiet. Ah. Eerst die hoekje ging, dus nou, So is dit nou, ek dink ek is baie bly dat ek nou wel lekker tyd gevat om oor bullying ja. te kan praat vandag saam met Josie. En Josie nou vertel van 'n ding, weet jy, aan Patricia het gesê, vertel daai wat aan die net geding is. Kijk, hier pier was al werk, hè. Hier Ja. goed. Ik heb misschien nog meer. Goed, een reis ging doen, klein bus. Klein Mus, Niet klein bus die. Kaapstad. Ja. En dat zit hij met een pieren werkt. Maar as hy nou vol, Hij is vol. En dat zit hij met een pieren werkt. Wie is nou daai, wie is nou Josie daar? Die zegt, zo ik. Zo ik. Ja. En dan die mensen, in. Spelen naar de doeders. Met alle doeders. Ja. Dis hy die. Ja, bij een piemel met een vrouw, hij is nog als Ja. een zachtje in die regen. Je zult die schiet van laatste proberen. Met af en toe niet. Neem ze met die lichtjes. Zou ze schieten. Ah, maar wat is Adinia? Zet die. Maar die, hy lyk vol. Hij is ook voor. Dat ding. Hij is eerst een trap, maar hij komt er niet wel bij. Maar dat ziet ook gaan toe. Ik ben hem schieten. Toen werden we met twee schieten, met die schiet in die schieten. Wow. Maar after all hierdie dinge, om Josie ek sê ons nou skoon mense gekry en na alles hierdie dinge van werk op die see, iemand het gesê, het gaan hard. Soms gaan het hard, maar stel wat jy alles met die hand gedoen het. Ja, voor ik ja, dood bijna belangrijk. Nou is het baie gemaklik. Hij heeft wat onze oorlog hij moet niet hij net met de hand geturnd dus. Ja, hij heeft het nooit hoor. Ja. Hoe achter de hand geturnd en je schip net. Skip net. Schip net. Niet een schip op die kant. Ah, dat schip is niet. Ja. Dan Iemand dan op zo aan. Dat televisie op. Dat is pas van de boeladen. ja. En dat is voor zip onder. I want to be able to take myself up on it. Oh, trekkel om dan. Ja, opgaan het maar in het zin toe. Schipper opgemaakt tegen weer van iets. Dus een nachtproces die we bij doen, was die pomp. Oh, nou dat hulle die pomp ja. Pomp doen we maar niet. Ja. Maar hoekom ek nou dit sê dat dinge was swaar op die see. Was wel. En sal Josie sê, Josie kan nou agteroor sit en sê, maar dit was alles die moeite werd. Ja, nee, dat was een moeite geweest. Het was heel moeite geweest. Kijk, ze zullen zeggen, ze wat ik beginnen. Toen iedereen te begrijpen te zien. Of kan het misschien wat is gebouwd of wat. Josie sê hy toe die nie hy het nie hy tipe geld gesien. Toe kan jy miskien ook nie hier so gebou het en so. Ja. En ja, soos ek opgegroei het was om Josie altyd 'n ou wat altyd vriendelik was. Saam met die mense wat die kom by sy huis. Was baie mense altyd van die Kaap. Ek ken nie altyd die mense van die Kaap. Hij is bij die pose bezig. Ja. Dat is wel moeilijk. Maar om Josie was altyd gesellig. En was het so Josie sal sê die tyd was goed geweest op die see, saam met die manne en saam met die cruise. Ja. Different cruise geweest op. Kijk, dat partij, hoe kan die boot? Ik alleen Bremen is. Wat alleen Bremen. Ja, allemaal blankers is. Allemaal blanke mense. En bijna weer gelijk. Jo. Bischop, ja. Lieve bloemetjes. Zo'n lekkere wijlaars. Ja. Dat was even op de muziek. So julle het Ja. Dat was zo jong, maar ik ben gezegd, hij is goed meisje ook. because Hij wordt niet nodig van meer. Maar hij is echt zo schaam. ja. Nee maar aan die einde van die dag is dit waaroor het gaan om Josie. Ja, nee. Dat om Josie kan terugkyk en sê ek kon vir my 'n huis bou, ek kon vir my vrou voorsien, ek kon my kleinkinders sien. Ik ken als alle grote mensen die hier ziet. Ja. Allemaal een grote mensen. Ik zie weer.
van sierwerk en En het is dankbaar vir die Here. Ek voel nog nie sieklik of wat is vir die oorlog. jy sê, is dankbaar vir die Here, Ja, dat hy nie sieklik voel en so nie. nee. En hy gee die Here die eer vir dit. Ja, sê. En wat 'n voorreg. Dit is maar baie dankie dat ons Josie nog 'n dag saam met my gesels het op die visserman getuienis. Vir baie jare het ek net weer hier verby gestap, nog weer hier gesit en Ja, nee, ek moet sê, jy is bizar. net op en af hier verby hier, soos Josie gesê het, die kliniek is om my oorkant en alles, die munisipaliteit, Dankie, dat is haast dat is die winkel is hier, wanneer die mense baklei, dan is Josie eerste ook hier. Ja. So ja, hy is ook nog goedjies, Ja. maar dit wat ons Josie nou vandag vir ons vertel het, is waaroor die visserman getuienis gaan. Daar was baie ander dinge wat plaasgevind het en gebeur het. As wat belang, jy kan nie nou wat die is. Ja, alles gebeur het. Maar ek is net bly, ons kon in Josie se storie opvang. En ons het geslaag daarin, om nie toe te laat, dat die storie, dat daar een storie van iemand in Lengwil en die visie is nie net Lengwil nie. As ek saam met 'n paar swart mense, saam met 'n paar wit mense, die kleurling mense kan praat, dit is waaroor het gaan. En Josie het gesê, hy het net saam met wit mense op in Southern Seas gewerk, en die ouens mis vir hom baie, en lekker saam gewerk. So dit is waaroor het gaan, dat ons aan die einde van die dag in harmonie kan lewe met mekaar, en dit is wat, ek sê altyd vir mense, dit is my ding om Josie, hierdie lewe gaan oor Christus. En niks en niemand anders. Dit is so, ons moet net glo sê, Josie, maar ons kan in die naam wees, in Christus, en ons kan skuiling vind, en ons kan mekaar geniet, ons kan ons kleinkinders geniet, ons kleinkinders, ons kindskinders. So, ja, baie dankie Josie, en moenie vergeet om te subscribe. Druk maar net daar die subscribe knoppie en sodoende kan julle die channel support deur subscribe te druk en ook die klokkie, en dan kan julle notification kry wanneer ons interviews oplaai van waar ook al, is dit Velderhof, is dit Gauteng, is dit Port Nolloth, is dit Saldanha of Jacobsbaai. Baie dankie dat julle gekyk het. Dankie ons.